Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties. Hartelijk welkom bij Thuis in Limburg vanaf vakantiepark de Weerterbergen. En ik mag het programma vandaag gelukkig weer samen presenteren met mijn collega Wendy. We gaan ervoor, hè? Ik wil net zeggen, we gaan er altijd voor, of niet? Hè? Noord-Limburgse passie van ons. Absoluut. Wendy, wie heb jij vandaag te gast? Ik heb de burgemeester van de gemeente Stijn te gast, Anton Barske. En ik heb natuurlijk weer een mooie muzikale gast, Christine van Es. Ja, ik ben heel benieuwd. Het dak gaat eraf, denk ik. Hey, absoluut. Ja. En jij? Ik heb uiteraard een sportgast. Ik heb de technisch manager van VVV Venlo. En dan hebben we het over Wim Dusseldorp. Maar die komt niet alleen over voetbal praten, want die is ook nog fanatiek in het mountainbiken. En nou we toch bij het fietsen zijn, we hebben ook een reportage over Thomas Dekker die te gast was in Limburg. Dus meer dan genoeg gasten en reportages in deze aflevering. Ik zou zeggen, Wendy, ga snel beginnen. Absoluut. Wij dwalen af naar de gemeente Stijn. Ik zit aan tafel met de burgemeester van de gemeente Stijn, Anton Barske. Welkom. Dank u. Nu bent u al sinds 2004 burgemeester van de gemeente. Als u nou terugkijkt naar die afgelopen 8 jaar, wat zijn dan de eerste gebeurtenissen die in u opkomen? Ja, kijk, 8 jaar is een hele lange tijd, maar het is onvermijdelijk dat je toch eerst terugdenkt aan de grote brand van 2009. Ja. Ruim 2,5 jaar geleden. Dat is natuurlijk iets dat niet alleen voor de gemeente, maar ook voor de burgemeester wel een behoorlijke impact heeft gehad. En waar we eigenlijk met de gevolgen nog steeds dagelijks bezig zijn. Maar, ja, op welke manier bent u er nu nog mee bezig? Echt de wederopbouw van het nieuwe winkelcentrum? Er moet natuurlijk een nieuw winkelcentrum worden gebouwd. Met alle functionaliteit die we oorspronkelijk ook gepland hadden. Dus woningen, een multifunctioneel centrum en een hele nieuwe inrichting van het centrum van Stijn. En dat is een groot project, dat is een ingewikkeld project. En daar zijn een heleboel ambtenaren en een aantal bestuurders toch vrij frequent mee bezig. Ja. Maar we hopen in begin 2013 daadwerkelijk te gaan bouwen. Oké, dus het ziet er goed uit voor de toekomst. Ja. Maar op het moment dat het gebeurde, wat werd er dan van u als burgemeester precies van u verwacht? Nou, kijk, in zijn algemeenheid wordt van een burgemeester verwacht bij een grote ramp of een groot ongeluk dat hij 2 dingen doet. Dat hij het opperbevel over de brandweer heeft in het kader van de rampenbestrijding. En dat hij zijn rol als burgervader goed invult. Ja, en daar moet je een beetje tussen schipperen. Maar ik denk dat dat op zich best aardig gelukt is. In de eerste plaats, de ramp was weliswaar omvangrijk, maar ook van beperkte duur. Mm-hmm. En ja, het gaf mij wel de gelegenheid om ook mijn rol als burgervader te spelen. Ja, als u daarop terugkijkt, zou u dan dingen anders doen dan u destijds gedaan heeft? Nee, ja, ik weet niet anders. Kijk, je moet zorgen dat je authentiek overkomt. En ik denk dat dat gelukt is. Er is, en we hebben dat ook inhoudelijk geëvalueerd, die nacht en de dag erna hebben we natuurlijk een heleboel dingen in gang moeten zetten. En achteraf kijkend hebben we daar eigenlijk vrij weinig fout in gemaakt. Ja, er moesten aardig wat inwoners ook geëvacueerd worden natuurlijk in de naastliggende flat. Ja, nou ja, die evacuatie is geëvalueerd. Die is tijdig heeft die plaatsgevonden. En nou, we hebben in die evaluatie wel nog een aantal aandachtspunten in de ramp- en crisisbestrijding aangetroffen. En die hebben we ook verbeterd in onze draaiboeken. Maar ik kan met oprecht zeggen dat we daar weinig echte fouten in gemaakt hebben. Ja, dus op zich... De ramp, voor zover die goed kan verlopen, is die goed verlopen. Ja. Zijn er andere dingen in de afgelopen jaren waarvan u zegt van nou dat... Ja, er zijn in Stijn heel veel dingen in gang gezet en ook gerealiseerd. En daar ben je als burgemeester uiteraard bij betrokken. Maar je doet dat samen met een team. Je doet dat samen in het college. Je doet het samen met je ambtenaren. En dat zijn zaken rondom de bouw van een aantal grote projecten. Het besluit rondom het Steinerbos. Dat is ook een hoop om te doen, hè? Daar is een hoop om te doen. Dat is ook op zich wel terecht, want het is natuurlijk een grote uitgave. Het is een voorziening die Stijn in principe veel geld kost. Dus het is ook maar toch komen er veel toeristen op af. Ja, nou ja, toeristen in ieder geval, er komen behoorlijk wat mensen op af. En wij hopen altijd dat dat ieder jaar nog meer is. Maar het is een weersafhankelijke voorziening. En wij proberen dat wat weersbestendiger te maken door de binnenzwemvoorziening echt
helemaal nieuw te maken, zodat het ook weer aantrekkelijk en nog aantrekkelijker wordt dan die al was. En we proberen het Steinerbos als organisatie een beetje op afstand van de gemeente te plaatsen. Omdat een gemeente is natuurlijk niet zo goed in het ondernemen. En het is geen recreatieondernemer. Dus we proberen wel de zeggenschap over de investeringen een beetje bij de gemeente te houden. Maar de exploitatie en de dagelijkse gang van zaken zoveel mogelijk vanaf 1 januari aanstaande buiten de gemeente te plaatsen. Zodat er ook echt een ondernemer aan de slag kan in het Steinerbos. Ja, en dan hopen dat het in een stijgende lijn gaat natuurlijk. Ja. En ik heb daar wel vertrouwen in. Ja, nou mooi. Want als we nou terugkijken, afgelopen 23 juni... Toen was het een jaar geleden dat in Bergen aan de Maas een explosie heeft plaatsgevonden. Ja. Een bomaanslag op een Irakees gezin. Wat heeft dat toen met de gemeente gedaan toen dat gebeurde? Nou, kijk, in de eerste plaats is het een heel bizar fenomeen dat je midden in de nacht wakker wordt als buurtbewoner, maar ook als burgemeester. Ik woon er zelf ook niet zo ver vandaan. En je ziet dat er een huis compleet verwoest is. En je weet, ik heb dat niet gezien, maar de buurtbewoners hebben wel de mensen die in dat huis woonden opgevangen. Je weet dat daar mensen hebben gewoond die dus zeer zwaar verbrand zijn. En dan komen de vragen los. Hoe kan dat gebeuren? Had je dat kunnen voorkomen? Al dat soort vragen die vragen natuurlijk om een antwoord. Die antwoorden die hebben we niet allemaal. Want het politieonderzoek heeft in dat opzicht eigenlijk onvoldoende opgeleverd. Wat het met de gemeenschap van Bergen aan de Maas gedaan heeft, is dat die hebben laten zien dat een buurt, een dorp, in staat is om dat soort dingen zelf ook heel erg goed op te pakken. En een soort saamhorigheid te organiseren, waarvan soms in Nederland wordt gedacht dat die niet meer bestaat. Nou, ik weet dat die wel bestaat. Op zo'n momenten komt dat dan duidelijk naar voren. En ik vind het buitengewoon mooi om te zien dat zonder dat dat allemaal van tevoren bedacht is, want dat kun je niet van tevoren bedenken, dat mensen spontaan in staat zijn om dat soort vormen van solidariteit te organiseren. Ja, en wat heeft die gebeurtenis met u zelf als persoon gedaan? Ja, ik moet eerlijk zeggen dat ik vond dat de invloed van de gebeurtenis in Bergen aan de Maas op mijzelf als persoon eigenlijk groter was, omdat er mensen bij betrokken waren die ook echt persoonlijk en fysiek geraakt waren, letterlijk, dan de brand in het winkelcentrum, omdat je daar, godzijdank, geen persoonlijke ongelukken hebt meegemaakt, zei je dat het wel allemaal erg spannend is geweest. Ja, en dat er wel een groot aantal ondernemers wel degelijk persoonlijk geraakt zijn, maar dat is dan materiële schade. En dan zie je dat bij dit soort gebeurtenissen het persoonlijke leed, het fysieke leed van mensen vaak dieper ingrijpt dan het grote materiële leed. Of dat terecht is of niet, weet ik niet, maar dat doet het met mensen. Ja, absoluut. Het zijn heftige gebeurtenissen natuurlijk die plaats hebben gevonden. Als u nu terugkijkt naar de mooie momenten, wat is een van de mooie momenten waarvan u zegt? Er zijn te veel om op te noemen. Kijk, het feit dat wij in Stein een grote hoeveelheid, en dat geldt ook overigens voor heel veel Limburgse gemeenten, dat wij een heel bloeiend verenigingsleven hebben die allerlei festiviteiten kunnen organiseren, van grote schuttersfeesten tot heel kleinschalig. En dat je daar als burgemeester en als gemeentebestuur ook deel van mag uitmaken. Ja, dat zijn de mooie momenten. Dat maakt het zijn van bestuurder in Limburg ook zo speciaal. Omdat die Limburgse tradities, zelfs voor een niet-Limburger als ik, dat zijn de krenten in de pap. Daar kijkt u altijd naar uit als die weer plaatsvinden. Ja, zeker. Ja. Nou heeft de gemeente Stein natuurlijk de Ronde van Limburg. Ja. Dus wielrennen speelt echt een belangrijke rol voor de gemeente. Ja, Stein is denk ik wel een van de belangrijkere wielergemeenten in Limburg, samen met Valkenburg natuurlijk. Maar van oudsher zijn er altijd veel wielrenners hebben hun oorsprong in Stein. Ja. Ook in een wat verder weg liggend verleden bekende profwielrenners. En de Ronde van Limburg is een monument in de Limburgse wielen en ook in de internationale wielerkalender. Ik ben ik denk een 7-tal jaar geleden gevraagd om voorzitter te worden van de stichting. Want het ging wat moeilijk met de ronde. Ik heb dat tot vorig jaar gedaan. Toen heb ik het stokje overgedragen aan mijn oud-collega inmiddels Armand Kremers. Ja. Was het moeilijk om dat los te laten? Ja, aan de ene kant wel, want het is een prachtig evenement. Aan de andere kant vind ik, dat geldt trouwens voor alle bestuurders, die moeten zich realiseren dat je moet niet te lang in dingen blijven hangen. En je moet ook voor jezelf bepaalde doelen stellen. Voor mij was het doel de ronde weer gezond maken. Nou, dat is tot op
grote hoogte gelukt. En dan vind ik, dan moet je ook weer verder. En dan moet ook een ander weer met zijn eigen ideeën in zo'n bestuur kunnen gaan zitten. Dus dat vind ik heel natuurlijk. Ik wil niet zeggen dat je dat dan precies na 6 jaar moet doen. Dat kan ook 10 jaar zijn, maar je moet niet oeverloos in zo'n bestuur blijven hangen. Ik vind dat de dynamiek van een sport als wielrennen is ook gebaat bij verjonging, van doorstroming, nieuwe ideeën. En dat staat of valt ook met andere bestuurders. Ja. Dat is heel goed dat dat zo gaat. Absoluut. Maar wat ook een nieuwe wind heeft gekregen eigenlijk, dat is de triathlon in Stein. Ja, nou die hebben het ook even moeilijk gehad. Het is natuurlijk crisistijd, het zal niemand ontgaan. De triathlon is in Stein 30 jaar geleden ongeveer ontstaan en is tot grote bloei gekomen. Maar je ziet dat ook die tijden veranderen. De animo om dat als dorp te dragen, die was vroeger gebonden aan het feit dat het parcours door delen van Stein ging en iedere buurt als het ware een stukje van het parcours adopteerde. Maar met de verdergaande professionalisering ook van de triathlonsport werden de eisen steeds groter. Er kwam dus een wat professionelere organisatie. En dat staat wel eens op gespannen voet met de bereidheid om als vrijwilliger daar dan weer op die manier een deel te nemen. Nou, dit jaar is de halve triathlon van Stein weer gehouden, afgelopen weekend. Groot succes. Jammer van het weer, maar goed, dat heb je niet in de hand. En ik ben ervan overtuigd dat dat de komende jaren ook weer een prominente plaats op de kalender zal innemen. Oké, nou het weer, we hopen dat de zomer ook beter gaat worden natuurlijk. Heeft u zelf nog vakantieplannen? Ja, als het goed is ben ik over 3 weken onderweg naar Zuid-Toscane. Ga ik daar 2,5 weken heerlijk uitrusten. Ja, dus vooral lekker rustig aan. Nou, voor mij is vakantie, voor mij en mijn vrouw is vakantie vaak een mengeling van natuur, cultuur en gewoon niks doen. Ja, dat proberen we altijd in 1 vakantie te vatten. Dus we proberen een bestemming te zoeken die elementen in zich verenigt. En dat lukt meestal heel goed. Nou, kijk, en dan wens ik u alvast een hele fijne vakantie. Dankjewel. En om al een beetje in de zomerse sferen te komen, gaan we naar onze muzikale gast. Namelijk Christina van Es. Zo zei jij me zacht. Te quiero mucho, ik bleef bij jou in die zomernacht. Nu ik weg ben, besef ik hoeveel ik van je hou. Wacht op mij daar, ik kom terug en ik blijf bij jou. Zo zei jij me zacht. Te quiero mucho, ik bleef bij jou in die zomernacht. Nu ik weg ben, besef ik hoeveel ik van je hou. Wacht op mij daar, ik kom terug en ik blijf bij jou.
Ja, dat was Christina. Fantastisch. Wim, ik neem aan, Wim Dusseldorp, welkom. Ik neem aan dat je de cd van Christina al in de pocket hebt. Ik zet alles op de iPod, Maurice. Je hebt een iPod, je bent een moderne man. Nou ja, dat is van mijn zoon. En die heb jij onder het fietsen op, want je fietst nogal veel. Soms. Als ik wedstrijden meedoe, dan niet. Want dan wil ik me concentreren en op zo hard mogelijk gaan. Maar als ik gewoon met het fietsen, dan wil ik er wel eens meenemen. Dus trainen is dat lekker een muziekje. Want voor de duidelijkheid, je bent technisch manager van VVV. Maar in je vrije tijd ben je een fanatiek mountainbiker. Ja, dat klopt. Het is zo dat het voetballen was mijn hobby. Maar op het moment dat je van je hobby je beroep maakt, dan is het soms heel verstandig om een nieuwe hobby te gaan zoeken. En dat heb ik gevonden, altijd al in de sport. Maar de laatste jaren met name in het mountainbiken. Ik dacht dat dat alles te maken had met je lichamelijke gesteldheid, met rotte knieën. Ik ben al die jaren heel gebleven. Dat is een van de weinigen, denk ik. Maar tot nu toe doet alles nog prima. Oké, dan heb ik iemand anders op dat veld zien staan keepen. Want die zag er niet meer zo heel... Maar fietsen... Nee, ik zeg niet dat je daarmee presteert, maar ik heb nergens last van. Ja. Fietsen gaat je heel goed af. Zo goed dat je zelf internationale wedstrijden uitzoekt. Meerdaagse wedstrijden waar je aan deelneemt. Ja, dat klopt. Mijn vakantieperiode heeft de afgelopen weken toch wel een beetje een teken gestaan van wat mountainbike-wedstrijden. 2 weken geleden zijn we in Schladming in Oostenrijk geweest in de Alpentour. Alpentour Trophy, dat is een 4-daagse. 2 weken geleden... Ja, wacht heel even Wim, want dat geeft mij de gelegenheid. De Alpentour Trophy waar hij aan meegedaan heeft 4 dagen. Dit weekend, want Bart Brentjes was ook een van de deelnemers. Dit weekend bij ons op TV Limburg. Dus diezelfde Alpentour waar Wim het over had. En Wim, zeer nadrukkelijk, ook een beeld daar. Ja. Met helm. Maar bij mij is het voordeel dat je wat langer in beeld kan blijven, want het gaat wel langzamer. Ja, maar heel even die Alpentour. 4 dagen, hoeveel kilometer, welk stijgingspercentage? Ja, het zijn 3 etappes en een tijdrit. Gemiddeld zit je tussen 2500 en 3000 hoogtemeters per dag te fietsen. Hoogtemeters? Hoogtemeters en over een afstand van 60, 70 kilometer. En de tijdrit was een klimtijdrit. Ja. En jij hebt je zo hard gegeven dat de laatste dag alles op was? Ik heb 1 nadeel en dat is dat ik altijd voluit wil gaan. Dat betekent dat bij zo'n meerdaagse dat je jezelf een aantal keren tegenkomt. Ik heb de eerste dag prima gefietst, de eerste 3/4 van de wedstrijd. Daarna ging het al wat minder. En daar heb ik de dagen daarna wel de problemen van gehad. En de laatste dag was het lampje leeg. Maar is het dan voor jou gewoon het achterwiel van degene voor je en dan proberen de hele rit vast te houden en dan... We hebben een groepje en helaas is het wedstrijdelement bij mij dan zodanig dat ik weinig geniet van de omgeving. En met name ben ik kijken hoe ik het zo snel mogelijk kan doen. Dus jij ziet de omgeving pas achteraf op de DVD en aanstaande weekend dus bij TVL op tv? Ja, tenzij je helemaal naar de verdommenis bent, dan ga je zo om je heen kijken. En dan denk je van, god, had ik nu wat rustiger aangedaan, had ik wat meer tijd gehad om te kijken. Maar... Ja. Jij was zo kapot dat je na 3 dagen 5e stond, maar die laatste dag dus helemaal... naar de kloten ging en nog een paar plaatjes zakte. Ik ben in ieder geval de laatste dag uit de top 10 gekelderd. Ja, top 10 van mijn leeftijdscategorie. Ja, dat is toch een aardige prestatie. Daarna denk je van, dan doet hij het rustig aan. Gaat hij zich concentreren op VVV om al die aankopen binnen te halen. Wat inmiddels voor een gedeelte gelukt is. Maar dan ga je ook nog even in Italië fietsen. Nou, ik ben daarna met mijn vrouw en de hond nog een weekje weg geweest. En op de heenreis hebben we in het Schwarzwald de wedstrijd gedaan. De Black Forest Ultra. En op de terugweg in de Dolomieten de Sella Ronda Hero. En dat zijn 2 hele extreme eendaagse. Ja. Eendaagse wedstrijd? Eendaagse. Ah, oké. Het viel mee. Het valt heb je een paar dagen rust. Ja. Nou, dan wil ik toch langzaam naar het voetballen. Je bent technisch manager van VVV sinds 1 januari. Eerst even de actualiteit. Je komt uit Meersen. Eergisteren is bekend geworden dat Bert van Marwijk bondscoach af is. Ook jouw dorpsgenoten zeggen, hoe sta jij erin? Nou, ik vind het jammer. Bert heeft natuurlijk fantastisch gedaan de afgelopen jaren. Dit EK was voor iedereen een desillusie. De vraag is in hoeverre je de bondscoach kan afrekenen, aanrekenen. Ik had Bert een mooier afscheid gegund. Ja, ik ook. Maar dat geeft maar weer eens aan. In het voetbal, je kan 4 jaar op handen gedragen worden. En 1 mindere maand en finito. Ja goed, het is zo dat heel veel mensen daar een oordeel over hebben in Nederland. En ik moet je zeggen dat ik
daar altijd met grote ogen naar zit te kijken hoe iedereen een mening zich vormt over zaken waar ze niet zelf bij zijn geweest. Ik probeer me daar zelf ook altijd van te distancieren. Ik ben daar zelf niet bij geweest, dus ik kan daar ook geen oordeel over hebben. Ik vind alleen, als ik kijk naar het hele traject van Bert van Marwijk als bondscoach, dat hij fantastisch gedaan heeft, een fantastische uitstraling heeft gehad van Nederlandse voetbal. En tot daar die 3 nederlagen niks aan afdoen. Nee, helemaal met je eens. Dus ik denk dat heel Limburg dat wel bijna vindt. Gaan we naar je functie als bij VVV technisch manager. Jij bent dus ook mede verantwoordelijk voor het aantrekken van een aantal nieuwe spelers, wat hoog nodig was, want er gingen er ook een heel aantal weg. Hoeveel gingen er weg? Nou goed, we hebben de groep moeten saneren, Maurice. Het is zo dat de afgelopen jaren VVV steeds met de hak over de sloot in de Eredivisie is gebleven. Dat is een fantastische prestatie op zich. Maar op het moment dat je een groep hebt die constant in de sfeer zit van verliezen, dan denk ik dat het goed is dat je op een bepaald moment daar de bezem doorhaalt. Dat betekent ook een aantal aflopende contracten niet verlengen, dan wel aanbiedingen doen die binnen de mogelijkheden van VVV bleven. En dat betekent ook dat mensen gaan vertrekken. Dat lijkt een bedreiging, maar ik zie het meer als een kans om daarin weer jonge spelers erbij te halen die weer de drive hebben om stappen te zetten voorwaarts. Je hebt een heel aantal posities inmiddels ingevuld. Ook een aantal jongens die toch gebleven zijn alsnog. Ja. Wat staat er nog op je verlanglijstje? Nou goed, eigenlijk is het zo dat je iedere linie nog om 1 speler erbij wilt hebben. Alleen we laten ons daarin niet onder druk zetten door de tijd. Kijk, iedere trainer wil natuurlijk op 1 juli beginnen met een complete groep. Maar ook Ton Lokhoff heeft het realisme dat hij ook weet dat je in een latere fase van een voorbereiding ook nog spelers kunt halen. En het moet passen binnen de begroting. Dus wat dat betreft geven we onszelf de tijd. Maar we vinden wel dat we al een heel aantal behoorlijke zaken gedaan hebben. En zolang ook spelers als Wildschut en Yoshida blijven, dan ziet het er heel aardig uit. Dat was inderdaad mijn volgende vraag, want dat willen de supporters graag weten. Blijft Maya, blijft Wildschut. Het is met Holla, wat ik begrepen heb, is VVV het uiterste best gedaan om Holla te behouden. Wij zijn met Holla het verste gegaan van alle spelers. Alleen dan blijkt toch dat Den Haag nog veel verder wil gaan. En we wilden de zaak ook gezond houden. Dus dat lukte niet. Nou, Wildschut staat nog onder contract tot 2015. Dus dat betekent ook dat wij alle ruimte en tijd hebben om daar op ons gemak naar te kijken. En samen met hem wat nu de volgende stap is. Yoshida is een iets ander verhaal. Maya zijn contract loopt nog 1 jaar door. Dus dat is altijd een moment van, als je er nog iets voor wilt krijgen om hem te verkopen, dan wel zijn contract open te breken. Ja. En Maya gaat ook de Olympische Spelen Maya is op dit bestrijden en hij is geblesseerd op dit moment. Dus het zou misschien wel heel goed uitkomen als je hem nu kan verkopen. Ja goed, alleen daar heb je meerdere partijen nodig. Daar zijn wij maar 1 partij in. Daar heb je de speler zelf bij nodig en een club die ook bereid is om te kopen. Dus daar heb je nooit de regie helemaal volledig in je eigen handen. Jij doet dus ook, je bent verantwoordelijk voor de scouting. Kun jij heel kort aangeven hoe zo'n scoutingsproces gaat? Hoe je een speler in kaart krijgt en wat er dan gebeurt? Goed, het begint met een analyse te maken van je team. Wat zijn de doorlopende contracten? Welke posities heb je bezet? Welke posities vallen open? Hoe wil een trainer spelen? Op welk niveau speel je? Dus daar maak je een analyse van. Vanuit die krijg je dus de vraagkant. Wat hebben we nodig? Waar zijn we naar op zoek? Daarnaast leg je scoutingsrapporten van welke spelers zijn bekeken en zijn interessant voor ons. Dan ga je aftasten of dat ook haalbaar is. Maak je keuzes in, dan krijg je een lijstje van wat is de eerste voorkeur, wat is de tweede voorkeur. En dat ga je na. Dan ga je lijntjes uitleggen naar zaakwaarnemers. Je gaat soms bevriende trainers bellen over wat meer informatie. En op een bepaald moment neem je het besluit om voor een speler te gaan. En jij zit ook in die afwikkeling? Stel, concrete interesse is er in de contracten, zeg maar? Nou, tot en met de financiële afwikkeling spreek ik mee. Alleen het puur financiële contract, dat doet de directie, dat doet Hans Suntjes in dit geval. Ja. En dat betekent gewoon dat jij fulltime bezig bent met de zoektocht naar nieuwe contacten leggen. Jongens die nieuw zijn ook welkom heet ik, geloof ik. Want in deze fase is het grootste gedeelte van mijn werk zit met name in het samenstellen van de selectie van komend jaar. En een stukje randvoorwaarden voor het eerste invullen. Nou, we zijn bezig geweest ook met de nieuwe assistent-trainer om die binnen te halen. De samenstelling van de staf, hoe die moet uitzien, wat de taakverdeling daar is.
Binnenkort weer een afspraak met de medische staf over wat daar het wensenpakket was gisteren persbericht dat Frank van Kempen de nieuwe assistent-trainer is geworden bij VVV. Ja, daar zijn we heel blij mee. Die past denk ik prima in het team als ontwikkelaar en degene die ook periodisering en de videoanalyse perfect voor zijn rekening kan nemen. Dus wij zijn daar heel blij mee. Een toevoeging aan de technische staf, steeds een stukje verder. Dat is jouw taak om de voorwaarden te creëren dat de technische staf steeds beter kan presteren. Goed, het is zo dat je als club probeert door te ontwikkelen. Dus niet blijft hangen in dit is het en dat was voor dit jaar goed genoeg. Nee, hoe kunnen we het beter doen en wat is daarvoor nodig en welke kwaliteiten ben je in de spelersgroep naar op zoek, maar ook in de randvoorwaarden. Ik vond het een duidelijke uitleg. Goed gedaan. Dank je. Ik wil je vragen straks het nog tegen de burgemeester op te nemen aan de schietwand. Het zou heel leuk zijn, 190 nog steeds het record van Dirk Marcelle. Ik bedank je voor de komst. Wij gaan naar een andere sport kijken, een sport die Wim ook ontzettend interesseert. En dat is het wielrennen, want de Tour de France komt eraan. En Thomas Dekker was onlangs in Limburg bij zijn vriend Mats Salde. Ik moest heel even spieken. Mats Salde en wij namen die gelegenheid natuurlijk direct om hem te spreken over de Tour, maar vooral over zijn persoonlijke carrière. Thomas Dekker, de Tour 2012 staat voor de deur. Wat kunnen we daarvan verwachten, Thomas? Het gaat een Tour voor tijdrijders worden. Er zit 95 kilometer individuele tijdrit in. En er gaat natuurlijk altijd een spektakel zijn. De Tour is de zwaarste wedstrijd van het jaar. Ja, het is gewoon... heel Nederland staat altijd op zijn kop, omdat het natuurlijk ook in de vakantieperiode is. Net ronde van Zwitserland gehad en Geesink en Kruiswijk, dat soort mannen hebben bewezen dat ze in goede vorm zijn. En het is misschien denk ik voor mij een jaar te vroeg. Ik heb nog niks officieels gehoord, maar we hebben een aantal sterke renners bij ons in de ploeg die voor het klassement gaan. En dat is voor mij op dit moment gewoon niet mogelijk. Dus ik hoop dat mijn ploeg Garmin Barracuda het gewoon zo goed mogelijk doet. Je hebt de Giro gemist door een blessure. Gaan we dit jaar wel nog zien, een grote ronde? Ja, normaal rijd ik gewoon de ronde van Spanje. Spanje 2012, de Tour 2013. Nou. Ja, dan is het de comeback ook niet zo heel verkeerd, hè? Ja. Zeg, in het parcours op zich, dat ze gekozen hebben voor een tijdritronde, zal ik zeggen. Wat vind je ervan? Ja, voor mij was het in het verleden is dat altijd goed geweest. En ik denk dat de verschillen wel klein gaan zijn en dat mensen toch wat behoudener gaan koersen. Het kan verkeerd uitlopen voor het koersbeeld. Het kan wat geslotener zijn. Minder aanvallen. Maar ja, je moet het mee doen wat voor parcours wordt voorgelegd. Maar kiest men daar bewust voor? Wil men een bepaalde winnaar hebben? Nee, dat denk ik niet. Ik denk dat het de ene jaar zo is en het andere jaar zo is. Ik denk dat ze niet van tevoren kijken wie de winnaar. Je weet nooit wie er aan de start komt. Dat zie je nu ook wel weer. En die Slek is er niet bij. Is dat voor hem goed of is dat een toevalligheid? Ja, ik bedoel, hij had er toch niks te zoeken. Ja, of hij er echt niks te zoeken had. Ik denk niet dat hij daar zelf overtuigd was. Maar ik denk voor zijn gevoel dat hij er nog wel wat kunnen zoeken. Maar voor hem is het natuurlijk wel een deceptie om niet te kunnen starten. Hoe bevalt het bij Garmin? Toch een beetje uit de luwte van die gekke Nederlanders? Ja, het bevalt heel goed. Ik ben blij dat ik in zo'n grote mooie ploeg kan terugkomen en een mooi programma kan rijden. Ja. Wat we allemaal hopen is natuurlijk dat er geen gekke dingen gebeuren in de Tour. Ja, daar weet je zelf wel eens van. Hoe vind je weer de hetze tegen Armstrong op dit moment? Ja, ik vind het altijd jammer dat het allemaal op dit soort momenten naar voren moet komen. Net voor een Tour. Het lijkt altijd wel of dat precies zo gepland is. Het is al jaren, zijn ze er nu mee bezig. En ik heb me er niet echt in verdiept wat voor zaak het nu weer is. Maar ik vind dat je het verleden gewoon moet laten rusten. En ik denk dat dit gewoon in het algemeen niet goed is voor de wielersport. Hoe ga je de Tour volgen van dit jaar? Als ik de Tour niet rijd, dan zal ik de Ronde van Polen rijden. En daarna de Eneco Tour. Dus het zal veel trainen zijn en aan het eind van de middag televisie kijken. Kans op nog op Olympische Spelen, wereldkampioenschap? De Olympische Spelen zal wel wat moeilijker worden, maar ik zou wel graag naar het wereldkampioenschap hier in Limburg willen. Ja, mooie beelden van Thomas Dekker in het Limburgse land. Wij gaan er even uit voor de reclame en zijn dadelijk terug met Christina. Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties.